um feliz manhã. Me quero ensinar a cada pessoa presente. Mas você também mira que algum tempo acaba não sabendo se ele se a escola como um painel de interesse humano. Cada maestro tem um dia não anto assinataku nang lobaidu na nos inzicht, dus é samenvatting of é ponto nang importante que estava de les de esse mas não que nós não tá perdendo nenhuma ciência que Deus abuta de buquiles para conosco. Maneira nossa, eles estava escolta coração de igreja, dus pensei nós estávamos também como o mais importante. Quem por bisame é título de nos les de esse man aqui. Título de nos les esse man aqui. Interessante. Amen. Ciência na lerling nang quem te lerling nang aworo manang? Nós. Amen. Então quem não está nos teacher ori? Amen. Tem uma pessoa que acorda seu versículo de memória. Pessoa que acorda seu versículo de memória. Vendo que acorda isso aqui? Não, perceba nos romano. Texto de memória tá depois ela chama gente na isso discípulo na cerca de e avisa na se gente que seguime é mestre lubi da sumes hissa su cruz e seguime Marco 8:34. Amém, danke. E sunco sei que seguime mestre de ninga sumes e carga su cruz e seguime. Marco nang 8:34. Amém. Nós estamos fazendo les de cha domingo e cha sabra. Com nos brother Marak. Ok, feliz avond unitur. Danke Jennifer. Maneira Jennifer estabelecer para ganhar tempo nos título de les e versículo de memória. Quero tocar o versículo de memória diz rato. E hen en discípulo avisa nang si wende que seguime et avisa e mester lubi da su mes e hissa su cruz e seguime. De como está se parte aqui, pessoal, o pedir nós por assim elas, pero nós te compreender sempre vai wende por apresentar com no estudo elas. Então sempre me vai o máximo de saca para tu rende para compreender e para ensinar com estudar nós vai tem elas depois assim nós tour para impor. Ok? Então pensei me a pone essa aqui hissa mi cruz e seguime. Que nós está compreendendo under de hissa mi cruz e seguime. Jesus sabia no primeiro lugar para estabelecer seu reino. Romano 1:1 para estabelecer seu reino. E de duas perguntas, ou uma pergunta, não a compreender isso aqui? Não completo. Ok. Coisa mais. No momento que Jesus quer começar sua missão, seu ministério, pero me coisa que ela faz, ela visa que estava fazendo obra de pesca. Então, o que ela visa ele? Seguime. Então, o que ela me faz com você? Ok. No momento que se aguarda o bisa, não a compreender. Ok. Então, é muito importante. Então, eu vou pôr isso aqui. Diz relato chiquito para nós. Jesus veio no mundo para estabelecer seu reino. Este seu reino vindouro, o que tem para vir. Sua governação, Jesus a começar a bisa e para o meu homem seguir-me, ou o homem não seguir-me, e não me hace bolso pescador de ende. Tem aí momento e não estava dando nada. Agora, para conhecer uma pessoa, não só, para conhecer uma pessoa que está importante nessa aqui, uma pergunta chiquita. Para me conhecer uma pessoa que está importante, para me saber quem é a pessoa. Formado? Passa tempo com ele, que mais?
Analisar a persona, passa tempo com ele, verdade? Se não pode conhecer ele. Ok. Se não conhecer ele, passa tempo com ele. Right. Busca por mim, Jesus avisa, demonstramos fácil, busca por mim, Jesus avisa, o reino de Deus e sua justiça. Sobrava, você longe detalhadamente, ora você pinta compreender. Para terminar, pide aqui, Jesus sua missão está para salvar o mundo, de qual ela faz bondade e algum milagre não, diante de gente e seus discípulos. Agora, obstante, Jesus está aponta seus discípulos agora quem está. Quem você está vista a mitad? Me dá volta pergunta aqui, minuto, na nós aqui na mesa. Que Jesus significa para ave como discípulo, como seguidor? De facto, que significa discípulo? Se uma pessoa não sai aqui, depois se sumana lá, aqui então se discípulo ou um seguidor, então o bom é contesta diante. Se uma pessoa sai aqui, discípulo, a diferença seguidor. Tiene que contestar a pergunta que não está compreendendo o nome. Está discípulo, ou ser discípulo de Jesus. Jennifer, você tem como te pergunta, você tem enviado nos aqui, que não sabe, mas tem gente que não sabe. Yeah. É detalhe mais chiquito. Então, é importante para tu render a mim, ok? Yeah. Então, seguidor, simples seguidor de Jesus, ok? Ok, para terminar, nós precisamos conhecer de maestro. Kiko me porcinha, ou Kiko é discípulo da mestra assim, e Kiko a mim mestra está ensinando atualmente a base de meu maestro. Ok? Pergunta que nós mestre está apontando por interessante. Vamos estar compreendendo uma brother que chega conosco. E pergunta está, Kiko está ser discípulo, Kiko está nos discípulo de Cristo. Lá me bote mais concreto. Pero para conhecer que também, isso não conhecer o maestro. Por vista quem dá o maestro. E de qual momento vou vista que dá o maestro. Yes. Você pergunta também, eu vou apontar, mas coisas que eu vou apontar, tem inglês dilante, que aponta Pedro. Então Pedro está contestar. E nós está contestar. Detalhe importante, como saca foi de 2 Timoteo 3, de 5 de 6. Reino, a governação que Jesus também estabelecer, nós precisamos sim, algo novo. Nós precisamos sacar tudo, nosso pensamento para Jesus, hinca de jeito de nós. Então, ela toma tempo, ela racia ela com nós. Disciplina do uno. Botar aqui dentro 2 Timoteo 3, de 5 de 6. Disciplina. Nós precisamos de disciplina. Guarda disciplinar de novo. Correção de novo. Repreender de novo. Ora nós aliás daí, nós compreender, ora nós também nós parte, quizás nós talvez, que nós não está bom. Ante ora também para que Jesus está implantado em nós. Ensina e rende de Deus, me põe no final, porta equipada dentro bom obra, antocava bo poinsa bo cruz e seguindo. Digo, qual cruz? Tem tipo de cruz tem cruz de molesta também. Deus não está qualquer cruz. Ante cruz que Jesus está bisa não sinta, isso a mim tem não está bisa da fácil. A mim está bisa não está fácil. Passou uma coisa de mais difícil como conhecer a experiência de minha vida tá, ninguém me mesmo para me obedecer outro. Com meu caráter egoísmo. Deus me diz que põe com um banda para ore me aguenta na lens, me obedecer correto. Me mestre está serviço para outro, mas com mim mesmo. Está mais bendicionado para tu, por receber. Me dias como está na promessa com minha família mesmo. Não estou compreendendo, né? Yes. Ok. Dank je, brother, para samenvatting die já domingo, já sábado, já domingo e já luna. Nós seguimos para dinsdag, já março, com o brother Steven. Yes. Que eu den cortico. Den parte de chamar se tá papi de zero e multitude. So agora Jesus quando discípulo vai guné?
3. Aqui era 9. Ok? Dus dan tenho eti riba nang kue 3 nang. Por vamos dizer, eu opi cortico. Dan tenho eti riba que 3 nang e outra nang di bom. Right? Pero, Kiko Dios al finalmente quiera mostrar su discípulo nang riba. E com ela que nete 3 nang e. Por sombra estima nang mais que outro. Anante certo privilégio. Ok? Tu recebi não passa de nosso mente, não é verdade? Pero ok, ela coenan, ela vai com ela visa não vai com ele. Então, al finalmente, ela visa também que tem algum de vós lo não muri, promete que vós mira e ajude gente vinda em glória. Pero de que forma não mira Jesus vinda em glória? Se te pergunta, a mim, de que forma Jesus vinda em glória? Então, me gusta o texto com a da ponele. Você deve dizer, su panha não vira kiko? Ele vira branco, pero é forma que o bem diz com ele vira branco. Ele vira branco, mas agora vai ter lá bem em wash machine. É deve dizer coisa de texto. É deve dizer. Lá não te quer lá não escue. É muito importante. Brother, se me tiene en holandés. Marco 9, 30 Ok, que deve de dizer? 41. Sì. Dopo è importante quando si va con e dopo ne. Versículo 3. Sì. Marco 9:3 tabisa, y su paenang abira radiante y blanco blanco, manera ningún lavado de paña ribatera por hasi. Ok, non si mire che mi sa che nota come Ariel, Clorox, e qua che da gewoon maniera ningún lavador. Te devi dire toch? Yes. Maniera ningún lavador di paña ribatera por hasi. Che men, ora mi dà questo versículo, ti cogliere alle mie attenzione. Mi dico, quando ora la mi rewind by back, mi va chi malesa. Allora malesa coi mi dico, wow. Verat? Dus na mire sus binding e gloria e paña e. Pero ave, na mi bute applicación. Kiko Dios que nos ti ave. E paña blanco doch. Manera ningún lavador y batera por así. De otra palabra, é justicia puro e perfecto e. E tres discípulos a contemplar. Pero, mientras que não estava a contemplar assim, que tal de 9 sobrana? Que não estava a contemplar? Y Pergunta. con 9 otros discípulos estaba a contemplar. Que irmã pensa? Que não está a contemplar? Dame Quem está superior? otro. Ya, a mí. Sim, mas de como não vai que três, de como Jesus que não, então nossa que bom, então al finalmente, tem a condição aí, não para representar Jesus? No, Não para sacar e demônio de muita? no. Que men de outra palavra não a pôr Jesus na vergonha, você o ainda não visa amba mirei, não tem poder, Jesus disse não tem poder de demônio aqui, vai que Deus está fake Jesus está. Que me ave de meu co, ora não está mal representar Jesus, não está danhando a obra de Deus, o ainda visa ai não, porque me disse você o aqui não me pode nada. Então, a me diz que pida para sumizar que tempo de corto, Mateus 22, como menciona Marcos 9:3, Mateus 22 versículo 18. Lá vamos com 18 en adelante. Então, para nós mirar eigenlijk, tem cortico poniendo uma aplicação. Sim, versículo Esta bisa, ma ora rei adrenta patira vista, riba e invitado nang, ela mira gente e nanang, que não estava tating panha de casamento vesti. Ok, eigenlijk é discípulo não estava em panha de branco vesti e 9 sobranen? Se não tinha, não pode saber de mooi, de verdade? Amen. Ok, dus na nota 500, kiko de resultado é ora aí, versículo 12, kiko de 8.3. E ela puntre amigo ta combo a hasi 30 aqui den sin panha de casamento, e não por a contestar palavra. Juist, dus in principe dat tinha panha.
pero depois según que de fiesta, coi bebe nanda passa, bruide como tarda, ela perde vestir. Ela quita su vista per Jesus. Ok? And the versículo 3 o de visa. E ora ei rei abisa e servidonang, mare namang kupia iti reding escuridad di pafo, ben el lugar e loting lloramento e mordimento riba gente. Pa sombra, hopi ta yama, Ma pouco tas corri. que mandem pida cortico aqui mi romano, ideia tapa nos porta entre snang yama. Snang scohi. Não terá você de dizer de Pedro, não, para Pedro 4, se me dirá de dizer, você tá raça scohi. Também selecionar bisa a você e não você tá. Para pergunta tá, me que me tá de posição de tá escohi. Não me liguei aí não. Amém. Amém. Agora nós passa para nós uma chat. Sim, para continuar arriba, é parte que o brother Steven avisa, estava tendo parte mais roupa bonita. Para o romano, ora que nós estamos de Elias, nós temos que em Jesus a echt abre su mês para mostrar a discípulo não quem está, kiko ela bem assim, kiko está seu trabalho e kiko é que para o discípulo não assim. Então ora que ela vai com arriba é zero, esse é cena roupa bonita. Jesus a vai arriba zero, com o discípulo não, aí não ela mostra não salvação, ela mostra não claro kiko ta é cena de tudo coisa nang aqui. Nang para ribeceiro, e discípulo nang para abou. Então, ora que nós estudia é história, nós a história de bisa nós que Elias e Moisés estava junto com Jesus. Então, e nanan também Jesus quer representar, mostrar o discípulo nang, pero nós não compreender também, tur é coisa nang com Jesus, assim o discípulo não compreender tur coisa bom. Nós tampouco nós não vai compreender tur coisa bom. Pero Jesus me quer mostrar o discípulo nang, que seja bota morto, of bota na vida, salvação tem para nós tur. Então essa é assim essa cena bonita, para sombra. Ora que o discípulo não para abaixo, tá mira arriba. Ora que nós tem problema na nossa vida também, romana, lá nós mira na Jesus, lá nós walk arriba, for de onde nós salvação tá bem e monto na nosso tesouro na de cielo. Pero o discípulo não tá para abaixo, Jesus tá para arriba, salvação tá arriba. Jesus que sim, o discípulo não tá para abaixo, essa aqui tá bolso trabalho. Essa aqui tá lo qual que nós mestre assim. Junto, assim que nós todos juntos, seja que vamos recaba ou na vida, ou vai arriba, den e Canaã celestial. Agora, Romana, a mim tem quase Elias de Jawebs e Jabierne. Elias de Jabierne, do de tempo, tá sumarisa inter Elias que nós estuda inter simang. Tem algo sumamente importante que nós mestre assim den Elias, ponto clave de Elias. E essa aqui tá com Jesus, maneira que era assim, seu discípulo não. Ele não estava tacando com ele, que era assim, não discípulo, agora que também, nós que estamos com Jesus, que se estamos com Jesus, que é assim, nós também discípulos. Pero, Jesus não quer assim, não solamente, do não é parábola, não é outra coisa, não que era assim, e que era assim, não também com sua vida mesmo. Sua vida mesmo, estava aqui para uma ensinança para não. Agora, Jesus estava tendo coisa sumamente importante que nós por sacar grande les for de Jesus, ora que estava no mundo aqui não, estava decidido. Estava decidido, ela vini para assim, e trabalho ela vim assim. E não laga nada estrobele. Romano tá cora toc ora que Pedro abin ali banda bisele no, abo no, ela bisele abo no tabay cruz. No, não te laga matabo. Que Jesus a contestar Pedro? I believe? Não, Jesus a repreender. Jesus a dizer, vai foi mim. Pastor, abo não tá compreender, bo pensamento não, tá para coisa de mundo. Pastor, Jesus tava de focus riba seu trabalho, então é trabalho importante é um trabalho de salvação para nós. A você Jesus talaga seu exemplo para nós, romano, quanto vale nós. Tem coisas também de nossa vida, que tem hora nós da bisa,
que nós por chegar na bisa, vai foi me. Of não, Romana? O bebê tem coisa da passa de nós vida com nós, tenho é para que tu pedir Deus ajuda nós. E bisa, vai foi me, brother Pem. Sim. Sim. Que coisa de mitata, sim, verdade. E mama aí tem tempo. Juist. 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 Sim. Juist. Aham. Ela bem parte do trabalho. E trabalho da salvação para nós. Pero a que laga é grande exemplo atrás para nós também, Romana. Para nós também, por focus, riba e trabalho. Mesmo trabalho com Jesus tem de ganhar alma, nós também tem. Pero é que é ser eleitor de nós. É que continua a ser trabalho para ganhar alma não para cielo. Amém. Amém. Dank je, hermana. E para nós... Verso para Ja? para cuidar laço. De Senhor diz verso me era que eu passei, Revelação 22, versículo 4. Como que ja, pois ser humano que ele vraagteken, dat kom je dan met als ik mi panho. Verdade? Die diz tem na momento Isaías 6:3, versículo versículo 6. Isaías 6:3, de momento. Então nós lemos 22:4 de Revelação. Então visa bendicionates nang kukiko. Dalawa ng panya ng... Yes, panantin derecho, riba e palo de vida, e panam por drenta, estat door die porta nan. Que men, maneer susta din su panha brilhante, assim amigo su panha me se guardo la batambe, pa brilha. E na inglês de visa o bendicionates nang ko, guarde mandamento na de visa din King James. Que men, e por último, Romana, nós precisamos decidir de maneira Jesus. Não larga nada bini pastroba no salvação. Ni nos mes caráter, ni nos costumes não, ni picar. Não larga nada stroba nos de aceitar a salvação tão grande que Jesus tem para nós. Amém, amém. Para nós ser a parte aqui que compartilho com você um cita de Helena White, página 426, 446, de Deseado de todas as gentes. E tabisa, prometo honor tem humildade. Para llenar lugar alto delante de gente, Shelo ta escoge obrero com mescos com Juan Bautista, ta toma lugar humilde delante de Deus. E discípulo com mais maneira, mucha, ta é mais eficiente dentro trabalho para Deus. E inteligência celestial por cooperar com isso que busca, não para alça sumes, sino salva alma para Cristo. Amém? Nós queremos agradecer a maestro que a esmerar para a parte aqui. Nós vamos passar de nos programação de Sabascol. Ser humana. Me quero pedir para humana por parte do grupo se gelijk nos banhasi programação caminda e chama Who Am I? Essa que é humana. Tour e dor que nós está bezig esse man aqui com a programação de Country Living. For the Bible mas corre tour e personagem nanco a biba den country. Pero awo também queda na humana pa rat
over de quem me está papiando. Dus me not bisa een number, pero Romanang me ta bisa si aanwijzigingen. Nang. Bijvoorbeeld, como bisa, estaba tong een number, ela escucha mesora de Jesus. Ja, que men niet een stalling questachtig, pero no está bijna raad een number die e persona die king me tinta papi. Pero lo tá bom para ter dois grupos. Se grupo que tem mais tanto gente com o grupo aqui, dus se tem pari romanco que verplaatst na mis, er nos porta antiki gelijkwaardig. Bano romana. Ja, não foi Nisi no, so nang kemen ni jam frau isi bagang sami. No, bang animo romana, animo. Ya misak pode ser chetiku hermana Tania por join the party aqui bana com a hermana Suzy. Yeah. Ok. Awo, cada grupo te mag di puntra pergunta adicional. Que me contesta solamente por ta sí o no. Dus, a pergunta que eu tenho que puntra, pergunta que contesta se está sí o no. Mi não pode papi mais que sim. Bom? Mita nós estamos começar. Mita homem. Me estima Deus. Mita bata busca Deus para conhecer mais melhor. Mita bata repreender gente e coisas robesco não tava hasi. Me apartar me mesmo for de gente não para me não vira infiel na Deus maneira outro não. Ra, who am I? Yeah. Agora bom, tur é personagem não abiba den country. Dus abiba pa fo di cidade não. E não, ja, imita imita profeta. Ja. Dus Bobo puntra, prometo Cristo, depois de Cristo. Tu reconhecemos Bobo puntra. Ja. Dus. Bom? Esse aí, den grupo aqui. Tem pergunta? Prometo. Ja. Waarom manang? Rumana, ito ang espela aqui comigo na casa na ganami que vem Rumana tayo se posa como ya lá não está eu aqua si eche ito um homem ito um profeta ela estima Deus ela aparta su mes for di ehene nang pasina no bira infiel na Deus anto eta prometo Cristo. No, ainda não. Estava profeta tímido, sim. Yeah. No. Prometo letter ta ei. No. No. Rumanang Enoch. Enoch. Yeah. No, nós estamos nami ko fácil, não tem ko ende muito. Mito ende muito. Mita macha bonita mes. Pero mita opi curioso. Na, essa tá curiosa. Pero mita opi curioso. Pa mi motivo de mi curiosidade, ma comete picar contra Deus. No, me tá roupa bonita, me tá curioso, para motivo de minha curiosidade, mas desobedecer Deus. Amém, brother. Grupo que hay punto. Eva, prometo Jesus. Yeah, Eva. Ok, não me ve que também, mas não me volve com um muito. Me tá muito fiel a mi esposo. Mi no quiere el mandato de Dios.
Mabisa mi kasa, mi nota kere. Ah. Ai, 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 mi non di dune lasto. E su sa benissimo con io, e sei tata lasto, sì, un mas. Ok, ok. Ja, nami qui, un ene ombra. Mi tong un ene ombra. Mi tata tabata, you favorito, mi tabata ta you favorito di mi tata. Mi tabata un hombre yendi kurashi. Mi no aprecia lo que tabata mi derechi. Yes, isso. Amen, Ruana. É o grupo que estava indo adiante. É o grupo que estava indo adiante. Ok. Para o grupo aqui, não. Oi. Mi tá um homem. Mi tata a contar-me turcos de Deus. Mi tava hasi turcos maneira Deus avisa. Mi tava cuidador de carne. E mi tava hopi obedecido tanto na Deus como na minha maior. Né? Então pouco, agora bom, ene a biba den country. Yeah. No. É a tan kumisa. Ya, é no. Yes. Que avisa abel. Ya, abel. Ya, abel. Ok. Bom, não sei quanto minuto mais me tinha. E vai comigo com mais? Eu não também gostei, espero que vai chover mesmo. É, de 5 minutos mais. Bom, nós seguimos. Me tem um homem. Me estava de estatura grande e forte. Hopi sabi. Me estava de hopi, mas hopi bestia mesmo. Me estava de plantação grande. Ablief, hermana? Sim, hermana. Adam. Ei, grupo aqui, grupo A é ponto mais. Ok. Ene homem. Deus a chamado-me para propósito. Deus assume promessa. Me estava cobarde. Deus a cumpre com sua promessa na me ahasi maneira Deus avisar-me. Testamento novo? Eu. Sim, hermana Janina dale bom. Abraham. Ya. Bom, mais, romana. Mi mama ahaya me den subhez. Mi awardo escolhi para missão especial. Ya. Agora, bom, mi mama ahaya me den subhez. Deus me tá último me awardo escolhi para missão especial. Me apartar-me mesmo. Me a dedicar mi serviço na Deus. No. Mi mama aya me densu bes. Mi ahasi hope hint adicional. Mi ahasi hope trabalho na junto com mi primo. Yeah. Juan Bautista, bombo rumana. Corre number. Ok. Me tu wene mui. Deus abençoe-me com mi you. Deus mostrar-me futuro de mi yunang. Mi no aguarda riba Deus, matumacos tem mi mesmang. Amen, brother. Thank you. Rumana, nami wa committee mas. No, macaba, mausa tour. Anto, ora abra Adam, den Bible, Adam, no, miti ene mas. Sorry. Vai reburi. Miti ene omber. Tava tati tempo que me tava sina cobarde.
Me ahaya sina tanto medo e me vai esconde. Pero Dios abai sakami fe camina mi tava tata. Mi tava ta biba den country. Vai. Sige vai, falta o mais. Quem, qual apóstolo of minha está profeta, profeta de Cristo na momento abai esconde pa sombrene nan keramateta de medo. Danke Ruanang Elias. Goed zo. Door agora que se não se acaba. Danke pela participação. Tá bastante leuk. Então, ja, te outro sábado que Deus quer me quer encorajar Ruanang para tomar tempo na estudia cada zero da Bíblia. Da Bíblia tem pelo menos na minha conta. 7-0. 7-0 da Bíblia. Estudia num contexto espiritual para nos vida. Para sombra outro simão, me tá bini com coisa a base de Isaac. Dus para o humano tá echt huiswerk desse man aqui, estudio personal, estudia esse na Bíblia. Bom? Tem anúncio não, porque nós vamos passar gelijk tem parte de me quer assim invitação e encorajamento. Se está muito para você estudar boleia se sabe escola durante esse semana nós temos Zoom app que todo dia turma de 9 horas para sonor nós estudamos les junto riba Zoom plataforma. Dus se e turma ainda elenca que está gedeeld in e grupo de refugio app. Se eu disse aqui, vou por comunicar com a minha brother Steve, ou a irmã Chetty, ou a irmã Janine, que por em cabo de um grupo, assim na junto, nós podemos estudar, elas estão de sábado escola ainda. Bom? Nós estamos parte de culto divino, me quero invitar delante e praise team, para nós por bancanta, honrar e glorificar Jesus, o santo nome. Nós vamos cantar a cantiga 205 na vida tam. Quero pedir Romana que se Romana por alanta para 251 na vida
eta. Cantica 251 está começar a mitar servir um maestro. Mita sirvió un maestro, está de mundo away. Mi saco está vivo, toch mundo a rechazar. Mita busca su gracia, su voz mi portender. De gozo y tristeza está conmigo. Na vida está Jesús mi Salvador. Está cana, está papia, comida en tempestad. Na vida está Sigur se imitar, o por contra con mi força, está viva de mí, de mundo tur camina, mi por mirar su amor, mas que cansa mi porta, sempre le ayuda a mí. Mi saco está guiando, dentro mi paso na. Día de su venida, lo mi goza. Na vida está Jesús mi Salvador. Está cana, está papia, comida en tempestad. Na vida está seguro que se imitar. O por contra con mi força. Está viva de mí. Regocija cristiana, alza un voz de amor. Eterno aleluya, na Cristo no Señor. Busque cubo esperanza y sigo le ayuda bo. Etatur amoroso y en di bondad. Na vida está Jesús mi Salvador. Eta cana, eta papia, comida en tempestad. Na vida está seguro de se imitar. Vou por contra com mi força. Está viva de mim. Amém. Amém, amém. Lá nossa sigo cantica 516. Sempre Jesus está guiando-nos. Está canta.
Sempre susta guiar-me, que comas me por pedir, con mi por duda su cuido, nunca le abandona a mí. Paz celeste y consuelo, nos da añador de fe, y mi saco que passa-me, Jesus dobra turcos bom, e mi saco que passa-me, Jesus dobra turcos bom. Sempre susta guiar-me, alegra-me passonan, su gracia ela dona-me, alimenta-me com pão. Mas que me passou por falha e minha alma por tincer, foi Jeroca me mira, gran fuente de gozo. Foi Jeroca me mira, gran fuente de gozo. Sempre susta guiar-me, oh, que grande está su amor, paz perfecto en la primente, den de redentor. Ora milanta foi morto, pa vida inmortal, lo mi canta den edad nan, Jesus ta guia mi fiel. Lo mi canta den edad nan, Jesus ta guia mi fiel. Amen. Amén. So, vamos a favor para nos cantica de doxologia. Tem dulce espírito. Promete que sei, nós também fazemos uma oração especial a menta para cada pessoa presente. Nosso irmão Marco vai fazer oração aqui a menta. Se você tem petição, algo especial, porque para nós, para juntos, nós fazemos oração P. O por bindilante, então, assim está com nosso irmão Marco, ou já, por join sa bumang também, o nosso irmão Marco vai estar assim oração aqui para. Então, e da maneira a Jennifer bisa acaba, Romana tem uma petição no coração, sempre vai para mim também de oração, assim que nós podemos unir de oração. Tem uma oração especial que nós queremos trazer delante, agradecimento, felicitação, somos Deus está bom para todos turcos. Quem tal se seu nome, bisa menta, mi Deus está bom para mim. Amen. Oração especialmente para mim, eu aqui que eu vivo na Holanda. Com anda me permite conhecer Deus. Jesus também dá está bindilante, aportar su mês, então duas para o bem, tem a presença de sua altar. Bom, sanar, curar, ajudar. Ok, temos. Semana Chadi. Mi também tem brother, para mim mês, para minha vida espiritual, então também para caso eigenlijk personal, pero também para toda minha família, não, para Deus pohala na mais cerca de gente que tem na mão e quase não para arrependimento e conversão. Mi mês também te pedi uma oração especial para turmi uno, nós sabemos que nós vivemos em um mundo difícil,
Anto, ya. E um andame tenho passado na experiência de na vida e te enviar na minha própria agenda, no meu pensamento e te enviar, ya. Pero ok, tem Deus para nós todos, de verdade? Amém. De pedir oração especial para os humanos. Lá que nos corda, Eidi também e família de oração que tu vai, sim. Agradecimento a Deus por ainda nos pode congregar junto como romana e guardar ou celebrar sábado junto da presença de Jesus. Agradecer a Jesus por a oportunidade, por o estudo não e Zoom live é romana, nós conhecemos também assim, a direita para dentro, cerca de nós, entregar a vida de Jesus de forma aqui também. Agradecer Jesus por toda a possibilidade que ele dá diariamente tem. Amém. Nós vamos cabeça para posicionar mesmo de uma maneira adequada para adorar a Deus. E segundo a vai reza, o humano please por ajudar-me assim na chama Espírito de Deus. E nós acompanhamos e não queda quieto, acompanhamos e canta. Por el pueblo de Dios reza, tapasa cosna, maravilloso. Por el pueblo de Dios reza, tapasa cosna, maravilloso. Tin sanidad, tin salvación, y botas sin ti presencia de Señor. Tin sanidad, tin salvación, y botas sin ti presencia de Señor. Bondadoso e amoroso Deus que mora de altura do cielo. O Tata, nós não temos boca para agradecer, nossa palavra não cai chiquito por delante. Pese espiritualmente, nós da benta nós mesmos por delante. E nós das clama cada de nós, na nos peticionam, e nós mesterna, mas uma aba de Deus que mira em cada humano aqui presente em seu coração. Pero lo que nos dá, Senhor, nós está unidos juntos, Senhor. Essa aqui está lo que você mira de pueblo, pueblo unido, preparado para vir busca. Para assim nós podemos sostener outro, Senhor, para assim nós podemos ajudar cada humano que está passando de momento não perfeito quizás, pero é também aqui para tomar sustento. E o Senhor é humano aqui a une. E Senhor não a insa na mão e não a pedir oração. Senhor, nós levamos, Senhor, hasta sei botingunta carbono de para nós por pedir e por agradecer. Pensei humildemente, Senhor. Me te pediu que por have, boreia e escuta a petição aqui. Petição, Senhor, para o irmão Graciela, que te pedi uma oração para sanação. Certo, nosso irmão te pedi para personal, Senhor. Danke Deus, por Deus que te obra. Tem profundidade e abusai aqui. O Senhor, Jennifer, agradeci. Romanela também te pedi petição especial. Brother Pim, a bindilante, Senhor. Maneira a bindilante, ora não aponta quem te Cristo. Ela bindilante para impor sua petição. E outro brother também cana bindilante, Senhor. Mostra, Senhor, que nada está. O Senhor, a seu milagre, e que não por reconhecer não é milagre, mas reconhecer abo, Senhor. Que o um Deus de tempo, pero de todo tempo. E Senhor, que o Deus de momento, pero de todo momento. E a salvação é coisa de mais grande que o que dá na gente. E não para a vida temporal aqui, Senhor. E outro não quizás, Senhor, que me por olvidar. Que não a mencionar. Também nosso irmão, Eveline também, a pedir oração especial para sua mama, que está com uma lesa. E sua tata também, Senhor.
Senhor, abo um Deus e milagre. Abo sa quando oração, Senhor, está indo para esse assunto aqui. Ó Senhor, nós pedimos, Senhor, tenha misericórdia. Danke, Senhor, que nós temos esperança, que nós podemos engarudir bem modelando. Danke para o amor que nós temos para a gente, que nós podemos refletir isso aqui na outra. Danke, Senhor, para a paciência que nós temos que pecador no mundo aqui. Danke, Senhor, que nós estima nós assim tanto, Senhor. Que te ora, Senhor, que o meu espírito nos esteja para compreender o amor para nós. Danke, nós agradecemos para tudo outra coisa. Também me pedimos, Senhor, para o predicador, nosso pastor de igreja, que também aqui prepara. Que o por bendicionar que a palavra não, que nós sabemos buscar, que nos põe, não. Conservando nos mente e nos coração, assim que nós podemos ficar gozoso. Danke para tudo outra coisa, não. E te pedimos que o queda com nossa work para dilante. Nós te pedimos todo favor e graça, não. Para nós te reconhecer, Senhor, que demos bolso, nós temos paz. Danke por escutar-nos e te agradecer. Em Cristo seu nome. Amém. Amém. Nós vamos passar para a cantica 262. Tem dulce espírito aqui não. Tem dulce espírito aqui não. E me sacuda espírito de Senhor. Gozo-te em cada cara, pa sombra nos está sintico e está cercanos. Santo Espírito, fiel celestial, queda aqui y llena-nos cubo amor. Nos adoramos, paturbo obrana. Sin duda, or nossa convida no botín, pa medio divo. Amen. Zullen we eerbiedig zijn om te bidden. Vader in de hemel, wij danken u voor dit voorrecht om hier samen te mogen zijn, samen u te mogen dienen. We zijn zo dankbaar dat u ons veilig door een gedeelte van de Sabbat heeft al geleid. En wij willen u eren, wij willen u danken en loven en prijzen. Wij willen uw Zoon Jezus Christus ook danken voor zijn offer dat hij heeft voor ons gebracht op Golgotha. We zijn zo dankbaar voor zijn volmaakte voorbeeld, zijn hoge priesterlijke ambten in de hemel. We zijn zo dankbaar voor de leiding van de Geest. Dank u wel voor de bescherming van uw engelen. Dank u wel voor alle geestelijk, lichamelijk, mentaal en emotionele zegeningen. Op dit moment willen we ons hart opnieuw, Vader, voor u openstellen. We stellen ons harten open op voor de Heer Jezus Christus. En we bidden voor de uitstorting van de Geest over ons. In Jezus Christus' naam. Amen. Boa tarde, Romanang, e feliz sábado. Nós queremos estender bom bini na turnos Romanang que tem presente ave merdia na nosso culto divino. Nós queremos também bom bini, nós queremos bom bini nos Romanang que chega na parte aqui de programa que bom Deus para bendicionar você grandemente. Também nós queremos bom tarde, feliz sábado e bom bini na turnos Romanang que tá mira nós via rede social, via Facebook ou YouTube. Que bom Deus para bendicionar você também grandemente. Lá nos unimos juntos, hermanos, manteniendo oração de nosso coração, assim que o Espírito Santo de Deus por papel conosco e por tocar nosso coração, maneira nós vai escutar na sermão
que Deus está bendicionando com a emeinta. Por meio que nós começamos a pedir o diácono não com a proposta de lante e não por recolher o diezmo e a ofrenda. Nós vamos cantar a mais bendicionar paduna que recebi. Tamas bendicionar paduna que recebi. Recebo ofrenda de amor, pa sombra gravidade, abintawado demostrar, dor de bo diezmo, bo ofrenda, do natur com amor, na bo Senhor. Damas bendicionar paduna, recebi. Recebo ofrenda de amor, pa sombra gravidade, abintawado demostrar, dor de no diezmo, no ofrenda, do natur com amor, na bo Senhor. Amém. Amém. Lá nós fazemos oração, nós estamos com o cielo, que o nome seja santificado. Tata Santo, nós queremos danke para a ofrenda que nós podemos recolher. Nós queremos danke para tudo que que podemos donar também. E se não podemos donar também, Senhor, bendicionar também grandemente de a mesma maneira. Lá que o Espírito Santo por obra em cada família, cada casa, Senhor. Assim, Senhor, que o bobinho porta pronto e nós turpo encontrar com outro dia que o bobinho de nube na cielo. Bendicionar tudo e gente não também que tem necessidade, Senhor, vou conhecer cada de nós, Senhor, e suavizar coração, Senhor, e que de uma maneira ou outra não por chegar a conhecer, apesar que não está dentro da situação. Senhor, possamos abotar Deus grande e bondadoso e está preparando lugar para nós no reino do cielo. Está pensando, nós estamos agradecidos e nós te chamamos danke, que ajuda nós para nós para firme para a venida. Cada conosco, nós está pedindo em nome de Cristo Jesus. Amém. Romana, nos textos de meditação, nós estamos lendo de nos Bíblia, de book de Revelação. Nós vamos ler Revelação 2, capítulo 2, versículo 1 até 7. Revelação 2, versículo 1 até 7. Na igreja de Éfeso. E também escreve na ángel de igreja de Éfeso. E um que tem 7 estrelas em sua mão direita. E que cana meio de 7 candelas de ouro. Também essa aqui. Me conhecebo obra não. E vou trabalho duro e perseverança. E que vou não por suportar gente malvado. E bota pone na prueba esnang kuta yama ng mes apóstol. Ma kunota. E bota hanya sa kunanta falso. E boting perseverança e a suportar pa medio de mi nombre. E não alcança. Ma miting esa aqui contra bo. Kubo abandonar bo prome amor. E esse corda fori unda bo akai. E repenti. E hasi e obra nang kubotaba ta hasi prome. Sino mita bin cerca bo. E lo quitabo candela fora su lugar. A menos kubo repenti. Sin embargo, esa que si botin. Kubota odia e obra nang di e Nicolai tanang. Qual nang ami tambe ta odia. Es un kuting oreya. Lage tende lo que espíritu tabisa e iglesia nan. Es un que vence
Lo milagre come di e palo di vida, kuta den e paraíso de Deus. Amém. Com a palavra nang aqui, Romanang, nós temos nosso pastor de igreja, nosso pastor Ross, delante, assim como é por apresentar a palavra de Deus para nós. Nós estamos contentes que o pastor está junto conosco a emerdia. Pastor Ross, wij zijn blij met uw aanwezigheid bij ons. Amen. Broers en zusters, goedemorgen. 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 Zeker de Sabbat. Bent u klaar voor om met het woord te duiken? Ja? We gaan even nu dat stukje van van de openbaring, hoofdstuk 2, 1 tot en met 7, levend laten worden. Ja, dat is de bedoeling van dat. Ja? En wat heb ik de boodschap, de titel gegeven, wanneer je wat? Je vlam begint wat? Uit te gaan. We hebben ook van tijd tot tijd hoorde je van verschillende mensen dat toen ik op Curaçao was ik zo vurig voor de Heer. En ik ben naar Nederland gekomen. En de een of de andere manier ben ik een beetje koud geworden. Heb je dat ooit gehoord? Het was anders op Curaçao. We leven op afstand van de kerk. We lopen daar naartoe. Elke woensdag hadden we bidstond. Elke zondag hadden we bidstond. We waren ook op vuur voor de Heer. We zingen ook onderweg naar de kerk. En noem maar op. En je hoort allerlei uitdrukkingen. Maar de vraag is, wanneer je vlam begint uit te gaan, wat doe je dan? En daar willen we stilstaan vandaag. Zullen we eerbiedig zijn om te bidden. Onze Vader in de hemel, wij danken u voor dit moment om in uw woord te duiken. We hebben uw inspiratie nodig, Vader, als wij uw woord zullen begrijpen en ook de diepte van uw woord kunnen tot ons nemen. We hebben uw inspiratie nodig. En daarom willen wij u vragen, Vader, voor de uitstorting van de Geest, de Heilige Geest, over ons. Mag die in ons harten komen, in ons midden komen. En mogen wij, Vader, als wij uw woord gaan duiken in de Bijbel, dat het woord van u levend mag worden. En mogen wij geïnspireerd zijn door de Heilige Geest. In Jezus Christus' naam. Amen. Wanneer je vlam begint wat? Uit te gaan. Wat doe je dan? Johannes was aan het eiland Patmos. En heel vaak, soms begrijpen we dat niet, maar hij was een plekje alleen op Patmos. En heel vaak, en je zou dat houding hebben onder ons allemaal, is dat soms gebeuren dingen in je leven en je hebt geen weet van waarom gebeurt dat met mij? Waarom mij? Waarom ik? Waarom niet een andere mens? Ik dien tot God. Waarom moet al deze ellende in mijn leven komen? En dat is de vraag dat mensen... En Johannes was gewoon op dat plekje op Patmos. Ze probeerden hem te doden, maar ze konden hem niet doden. En wat hebben ze gedaan? Brachten hem op het eiland Patmos. En dat is precies op de plek waar God wou dat hij zijn op dat moment. Omdat heel vaak, misschien snappen we bepaalde dingen niet. Waarom heeft God bepaalde dingen toegelaten? En heel vaak begrijpen we dat niet. Maar God heeft altijd een bedoeling. Het visioen der 7 gemeenten openbaart ons de geestelijke ontwikkeling van de zichtbare Christuskerk gedurende de 7 opeenvolgende perioden. Vanaf Jezus' hemelsvaart tot de voleinding der wereld. In Openbaring hoofdstuk 7. En daar komen we nu. Ik zie dat ik druk de verkeerde dingen. Openbaring hoofdstuk 7 hebben we het over een gemeente. En dat is de gemeente Efeze. Ik had het voorrecht om deze plekje op te zoeken in Turkije. Ik was kort geleden met vakantie. En ik en mijn vrouw hebben bewust gekozen om naar Efeze te gaan. Ik heb heel veel video's gemaakt. Heel veel foto's gemaakt. Het was bijzonder om dit te zien. De plek te zien. Waar we hebben het over. We lazen dat over in de schrift. En de tweede plek waar ik was. Hadden voorrecht te gaan. Het was Smyrna. Zo deze twee waren we gegaan. Efeze en Smyrna ook. Allebei.
mooie plekken om even te zien. Alles wat je hebt gelezen over openbaring. En dan zie je de plek waar we zijn. Waar we waren. Oké? De 7 gemeenten. En dan heeft de Bijbel over 7 verschillende gemeenten. En hier is de vraag. Where do you want to go to church? Welke van deze kerk wil je ook bezoeken? Deze zijn allemaal eindtijd profetieën. In Openbaring 2, 1 tot en met 7, beginnen met deze versen, gaan wij deze 7 kerken bestuderen waaraan Jezus schrijft. En dan, wat merken we? Hij noemt al deze kerken bij namen. Ja? Die zei, ik ben wat? De Alpha en wat? En de Omega, de eerste en de laatste. Wat u ziet, en kijk, Johannes heeft een opdracht gekregen van de Heer. Wat u ziet, wat moet u doen? Schrijf dat op een boekenrol en stuurt het naar de 7 gemeenten die in Azië zijn. Naar wie? Naar welke kerk? Naar Efeze, naar Smyrna, naar Pergamos, naar Thyatira, naar Sardis, naar Philadelphia en wie naar? Laodicea. Zo, hij noemt al de gemeenten bij namen Jezus. En als wij deze 7 kerken bestuderen, ja, als wij deze kerken bestuderen, wil ik dat u je in gedachten houdt dat deze kerken op 3 verschillende manieren kunnen worden gezien. Laten we kijken naar de eerste. De eerste is een profetische, ze kunnen wat profetisch worden bekijken. Wat bedoelen we met dat? Is dat hier deze kerken lijken de afgelopen 2000 jaar verschillende stadiums van de kerk te vertegenwoordigen. En als dit waar is, dan vertegenwoordigt de kerk in Efeze de tijdperiode tussen wat wij noemen 31 en 100 na Christus. En dit is een tijd van grote expansie voor de vroegere kerk. Ja? Maar het was ook een tijd waarin sommigen hun ijvere vurigheid begonnen te verliezen. Ja? En dan de tweede manier is dat zij kunnen wat praktisch worden bekeken. En wat bedoelen we met dat? Deze brieven werden gestuurd naar letterlijk echte gemeenten die in het einde van de eerste eeuwen feitelijk functioneerden. Ja? Hoewel ze werden geschreven aan echte kerken die in die tijd bestonden, spreken ze nog steeds tot elke kerk die vandaag bestaat. God heeft een woord voor wat voor wie? Voor Refugio vandaag. De derde, zij kunnen wat persoonlijk worden bekijken. Persoonlijk. Zo, als u dit boodschap leest in Efeze, kunt u dat persoonlijk toepassen. Deze brief spreken tot gemeenten, maar wij moeten ook weten dat de Heer in deze brieven ook een woord heeft voor het individu. Hij heeft jou en mij iets te zeggen over onze relatie met hem. En mijn wens is dat om praktisch toe te passen, ja, al deze brieven toe te passen aan de kerk in Refugio hier. Ik geloof dat de Heer uit elke van deze brieven iets specifieks tegen onze kerk te zeggen heeft. De eerste brief die eraan vooraf gaat is aan de kerk in de stad Efeze. Om sommige dingen te begrijpen die tot de kerk zijn gesproken, moeten wij de stad onderzoeken. Laten we kijken even een beetje over het stad Efeze. Je ziet waar de kerk Efeze was, hier. En dan had je ook al die andere kerken rondom daar. Ja? En dan, wat merken we ook, is dat Efeze was om verschillende redenen van de tijd van toen belangrijk. En waarom was het belangrijk? Het was een commerciële belangrijke stad. En wat bedoelen we met dat? Efeze lag aan de Kasterrivier, slechts een paar kilometer van de landinwaarts van de Egetische Zee. En het stond bekend om zijn prachtige haven. Ja? En schepen die vanuit de hele bekende wereld naar Efeze kwamen, brachten wat goederen, hun rijkdom mee. Het was in die tijd
de rijkste stad van Kleine Azië. Zo, Efeze was wat? Een van de rijkste stad van Kleine Azië. De tweede is, het was politiek gezien een belangrijke stad. Waarom zeggen we dat? Ja, vanwege de vroegere dienst en de rijk van Rome krijgt Efeze het recht om een vrije stad te zijn. En dit betekent dat ze zelf bestuur beoefenden. En het betekent dat ze alle beslissingen konden nemen die ze wilden nemen. En het betekent ook dat er geen Romeinse troepen waren gelegen daar. Hierdoor kon de stad bloeien. Dat betekent dat de mensen van Efeze die leiden, die heersen over hun eigen land. En niet de Romeinen die kwamen daar om te heersen over het land. Ja, het was wat? Een religieuze, belangrijke stad. En waarom? Voor de mensen was dat zo, maar wij kunnen dat kijken als een goddeloze stad. Zo zullen we dat kijken, maar hun zien dat was een belangrijke religieuze stad. Ja, Efeze was de thuisbasis van de tempel van Diana en Artemis. Ja, Diana en Artemis. In die tijd was het een van de 7 wereldwonderen. Mensen kwamen overal vandaan om naar de tempel te komen. Diana was een van de godin van seks en vruchtbaarheid. En ze werden vertegenwoordigd door een afschuwelijke beeld van een vrouw met vele borsten. Als je kijkt en je ziet online, dan kan je ook een vrouw zien met heel veel borsten overal op haar lichaam. En dat vertegenwoordigt ook Diana. Ja? Oké, nou, waarom deden ze dat? Oké, deze tempel, de tempel van Diana, en daarom wil ik je dit vertellen, wat liep de christenen tegenaan. Deze tempel van Diana was gevuld met honderden tempelprostitueerden. Prostituten, waren vol met dat. En dan wat? En de manier waarop je Diana aanbad, was een seksuele relatie te hebben met een van de prostituten. Het deed diensten als museum voor de bekende kunst. In die eeuwenoude tempel was kunst een van kunst van over de hele wereld ondergebracht. Het diende ook als een toevlucht voor criminelen. Zoals de criminelen hadden problemen met de overheid van toen, dan vluchten ze naar de tempel van Diana. En dan gaat ze daar blijven. Dan komen ze met alles wat ze hebben. Als een wet vertegenwoordiger de tempel zou kunnen bereiken, de wet overtreden, de tempel kunnen bereiken, zou hij veilig zijn voor vervolging. Dat betekent dat ze hadden soldaten daar ook. Ja? En de mensen kunnen, als je stelt voor dat je hebt de wet overtreden, je hebt iemand iets gedaan wat niet mag, en je mag vluchten naar de tempel en je komt en je hebt de tempel bereikt, dan kan je ook veilig zijn. Het is gemakkelijk in te zien dat de stad wat wij noemen een slechte plek waren, waar allerlei dingen gebeurden. Nou, kijk wat deze Griekse filosoof genaamd Heraclitus zei. Niemand zou Efeze kunnen leven zonder te wat huilen over de immoraliteit die hij aan alle kanten moet zien. Kan je je voorstellen dat deze Heraclitus, die denken aan Efeze en hij schrijft dit. Niemand zou in Efeze kunnen leven zonder wat? Te huilen over de immoraliteit. Dat betekent dat in de stad was allerlei dingen aan het gebeuren. Deze christelijke kerk had een voorrecht om in de begintijd het beste van te maken. En dan wat willen ze doen? Ze was een actieve kerk. En dus ze probeerden overal de evangelie van Jezus Christus te verkondigen. En ze dienden in een slechtste periode. Maar God gebruikte ze in vele zielen. En vele zielen worden gered in zijn koninkrijk. Trouwens, dezelfde methoden in Efeze wordt gebruikt, werken vandaag nog steeds. En wat bedoelen we met dat hier? Is dat wij zullen onze gemeenschap niet bereiken. Dat is in Den Haag niet bereiken. En dat merken we ook
Heer bij Refugio, bereiken wij Den Haag. En wij zullen onze gemeenschap Den Haag niet bereiken als wij stil gaan zitten. Als wij hier komen elke Sabbat en dan vertrekken we van hier en dan doen wij niets in de buurt, dan bereiken we deze mensen hier niet. Dat betekent dat, dit jaar zullen we hier samen zitten en dan wat? Volgend jaar gaan we zitten en we komen niet in de buurt van de mensen, we komen de mensen niet benaderen hier in de buurt, dan wat gaat gebeuren? Niets gaat gebeuren. Wij zullen onze gemeenschap niet bereiken door stil te zitten en niets te doen. Wij zullen Den Haag bereiken door het evangelie met hen te delen. 30 jaar zijn verstreken en de Heer komt naar deze kerk om met hen te spreken over waar zij zijn en waar Hij wil dat ze zijn. Hij komt naar hen toe met een boodschap van troost. In vers 1 worden ze eraan herinnerd dat hij ze veilig in zijn hand heeft. Ja, hij houdt in zijn hand. En wat houdt Jezus? Dit zijn die, een beetje wat, precies als je komt bij Efeze tegenwoordig, zie je dit hier staan. Ik stond gewoon hier, precies hiervoor. Ik heb foto's hier gemaakt van dit ook. Dit is precies, als je komt in Turkije, zie je dit stukje hier. Dit is nog overgebleven van Efeze. Dat klopt helemaal. Ja? En dan zie je allemaal wat ze hebben opgegraven, allemaal overal waar de stad was. Oké, dit is een archeologische zeg maar foto van de stad. Oké, nou, het eerste dat Jezus laat zien, dat is hij wat? Dat hij heel dichtbij was. En hij zegt tegen hun, hij is degene die houdt de sterren in zijn handen. En dat spreekt dat hij absoluut controle hebben, absoluut controle zijn. Ja? In een samenleving die niet meer onder controle was, moesten ze weten dat hij de controle had. We hebben dezelfde boodschap vandaag nodig, broers en zusters. Hij herinnert hen eraan dat hij altijd bij hen is. En hij observeert en beschermt terwijl zij hem proberen te dienen. En als deze 7 brieven bestuderen, willen wij dat ook opmerken dat de Heer heeft iets te zeggen tegen al deze 7 gemeenten. Dat wordt omschreven in Openbaring 2 en 3. Hij komt naar deze kerk om te praten over zijn aanwezigheid onder hun. En dit was een kerk die het hard nodig had om de aanwezigheid van de Heer in hun midden te erkennen. Jezus maakte 4 opmerkingen over deze kerk die ik vandaag met jullie wil delen. En wat zijn de 4 dingen dat hij zegt tegen hun? Wij willen ook een kijk achter de scherm. Wij willen de diepte ook begrijpen van Efeze. Wij willen ook weten wat de Heer ons te vertellen heeft. Zo, het eerste dat Jezus laat zien, is dat hij wat? Heel dichtbij is. Wat zegt hij in Matthäus hoofdstuk 28? Ik zal jullie nooit verlaten. Ik zal met jullie zijn tot aan wat? Tot aan de voleinding van de wereld. Zo, hij introduceert zichzelf. En wat vertelt hij ons? In Openbaring hoofdstuk 2, 1 tot vers 1. Schrijf aan de engel van de gemeente in Efeze. Dit zegt hij die wat? De 7 sterren in zijn rechterhand houdt. Die wat? Te midden van de 7 gouden kandelaren wandelt. Ja, zo wat doet Jezus? Hij heeft de sterren in zijn hand. Ja, nou, Jezus introduceert zichzelf in hoofdstuk 2 en vers 1 als degene die de 7 sterren in zijn hand houdt. En die wandelt ook gelijk wat? Ja, hij introduceert zichzelf als die wandelt tussen de kandelaar. Dit is een schilderij van iemand die heeft een beeld dat Johannes was in visioen. En hij zag wat? Jezus midden in de kandelaar. Hij stond midden tussen in de kandelaar. Nou, dat beeld had Johannes al gezien.
Ja? En wat merken we in hoofdstuk 1, vers 12 tot en met 16? Ziet hij wat 7 kandelaren. En tussen de kandelaren wandelt iemand met een gestalte als een mens. En dat wat ziet hij? Hij ziet Jezus in zijn verheerlijk vorm tussen de kandelaar staan. Uit de rest van de beschrijving is wel duidelijk dat deze persoon veel meer is dan een mens. Het was Jezus zelf. In vers 20, in Openbaring 1, Johannes uitlegde dat wat de 7 kandelaar, de 7 gemeenten zijn, waaraan hij het boek moet schrijven. Een beeld van de gemeente. De 7 gouden kandelaren herinnert aan de 7 armige kandelaren die in de tabernakel stond. U weet, in de tabernakel hadden ze ik heb geen beeld daarvan op hier, maar de 7 kandelaren met 7 arme kandelaren die in de tempel waren. En die was altijd aan. Ja, zo Exodus vertelt ons ook, ja, zo dit is ook een beeld wat je ziet ook van dichtbij, ook zijn lichaam was net zoals brons, zegt de Bijbel ook. Ja, zo Exodus 25 en vers 8, zij zullen wat een heiligdom maken en ik zal wat in hun midden wonen. Zo de heiligdom in het Oude Testament was ook een plekje waar God in hun midden zou zijn. Zoals God in het Oude Testament woonde ten midden van zijn volk Israël, ja, in het heiligdom, zo woont Jezus vandaag in zijn gemeente. Ja, laten we eens proberen ons dat voor te stellen. Welke kerken, we hebben verschillende kerken hier op de aarde op dit moment. Wandelt de Heere God in de midden van al deze kerken? Dat is de vraag die we aan onszelf moeten afvragen. Ja, allemaal, al deze kerken zijn allemaal kandelaren. En daartussen wandelt de Heere Jezus. Hij is heel dichtbij. Ja, hij wandelt in ons midden en hij zegt wat er ook gebeurt in je leven. Wat ook in je leven gebeurt. Je hoeft niet bang te zijn. Ik ben erbij. Met andere woorden, ik ben bij jou. Je hoeft niet angstig rond te kijken. En niet alleen dat, maar we zien ook dat in de Bijbel dat Jezus is betrokken. Betrokken in deze gemeenschap. Heel vaak denken wij, waarom gaat het zo in de kerk? Waarom gebeurt dit? Waarom gebeurt dat? Maar weet u dat Jezus is altijd betrokken in de kerk? Ja? En waarom zeggen we dat? Jezus is niet alleen heel dichtbij. Hij is ook heel betrokken bij wat allemaal afspeelt in zijn gemeente. Ja? Als Jezus introduceert zichzelf, dan begint hij in Openbaring 2 en vers 2. En hij zegt hier tegen de gemeente, ik ken wat? Uw werken. Niet alleen uw werken, ik ken u wat ook, ik ken uw inspanningen en uw volharding. Wat bedoelen we met al deze woorden? 3 woorden hij gebruikt. Uw werken, uw inspanningen en uw volharding. Ik ken ze allemaal. Ik weet wat u gebeurt in uw leven. En dat gebeurt bij elke van deze 7 gemeenten. Als u kijkt in Openbaring hoofdstuk 2 en hoofdstuk 3 en je kijkt naar alle 7 gemeenten, dan ziet u deze woorden altijd komt naar voren. Ik ken uw werken. Met andere woorden, God ziet alles wat gebeurt in uw leven, in mijn leven. Hij weet alles van ons. Ik weet uw inspanningen. Ja? En uw volharding. Ja? En dan, ja, en ik weet dat hoe u verdrukt wordt. En dat, met andere woorden, en dat zegt de Heer. Zo, dat openbaart dat hij onderzoekt ons en hij weet alles over ons. Jezus begint zijn opmerkingen aan deze gemeente door te praten over alles wat goed is met deze gemeenschap. Ze hadden veel te doen en de Heer laat weten dat hij al het goede dat ze doen in zijn naam heeft gezien. Hij komt naar hen met de kostbare woorden. En wat zegt hij? Ik weet alles over u. Als u kijkt naar het woord werken. Dit woord spreekt over dat wat volbracht is. Het verwijst naar het feit dat deze kerk veel heeft bereikt tot eer van de Heer. En dan niet alleen dat, maar het tweede woord is inspanning. Er wordt gesproken over intensieve werk. Dat gepaard gaat met wat? Zoeken en moeite.
En wat doet ze? Deze mensen was harde werkers voor de Heer. Weet u dat toen de discipelen uit de opperkamer kwamen, na de 10 dagen heeft doorgebracht in de opperkamer. Deze mensen waren helemaal totaal anders geworden. Weet je, elke dag gingen ze de evangelie verkondigen. Ze gingen van huis tot huis, ze gingen naar de steden en ze gingen elke dag actief zijn om de evangelie te verkondigen. Er wordt gesproken over intensieve werk. Ze deed heel veel. En niet alleen dat de volharding. Dit woord spreekt over wat? Standvastigheid en uithoudingsvermogen. Dat ze blijven standvastig. Ze gaven niet op, ondanks alle tegenwerkingen. En ondanks alle vervolgingen. Ze blijven stand houden. Ik weet wat u allemaal doormaakt, zegt de Heer. De Heer spreekt de goede herder, de pastoor, met een hoofdletter. Ik weet alles over u, zegt hij. Jezus is veel dichterbij dan wij vaak denken of ervaren. En dat brengt mij naar de tweede punt. De werkelijke bedreigingen. En hij heeft hier over werkelijke bedreigingen die gebeurden onder zijn volk. En wat waren daar? De tweede dat Jezus laat zien is wat de werkelijke bedreigingen is van zijn gemeente. Eindelijk is er sprake van 3 bedreigingen. De eerste 2 bedreigingen zien wij in vers 2 en 3. Jezus prijst de gemeente voor de wijze waarop ze met die bedreigingen zijn omgegaan. En laten we kijken naar deze bedreigingen. Bedreigingen van wat? Binnenuit. Zo, precies in het midden van de gemeenschap. Wat gebeurde? Zijn er bedreigingen. Openbaring 2 en vers 2. Laten we kijken hier nu naar de eerste bedreigingen. Komt van binnenuit. En wat zegt hij hier in feite de tweede gedeelte? Is dat wat? Maar ik lees de hele dingen. Ik ken uw werk en uw inspanning en uw volharding. En ik weet dat u wat? Slechte mensen niet kunnen verdragen. Zo dat is iets wat de discipelen deden. Slechte mensen kunnen ze niet verdragen. En wat bedoelen we met dat? Dat komen we straks even. En dat u wat? Hen op de proef hebt gesteld. Die van zichzelf zeggen dat zij apostelen zijn. Maar het niet zijn. En dat u hebt wat? Ontdekt dat ze wat? Leugenaars zijn. Zo, met andere woorden, de eerste wat de discipelen deden, de eerste bedreiging komt van binnen. Er zijn allerlei valse leraren die vat op de gemeente proberen te krijgen. Maar die gemeente in Efeze staat pal vast, met andere woorden, voor de waarheid van het evangelie. Daarom is het altijd goed, en daar wil ik nu iets duidelijk zeggen. Het is goed te weten wat komen zal. Dat betekent dat we hebben de tijd om de profetieën te studeren. Dan weten we wat komen zal. Dat betekent dat als mensen komen met valse dingen, wat kunt u doen? U kunt zeggen, nee, dat klopt niet. Dit is wat de Bijbel zegt. Maar als u dat niet weet, alles wordt gezien als waarheid, toch of niet? Zo daarom moeten we ook weten wat goed is. Zo de gemeente staat pal vast, met andere woorden, voor de waarheid van het evangelie. Valse leraren en valse leerlingen worden wat? Leerlingen worden ontmaskerd. Wat die leer inhoudt wordt duidelijk in vers 6. En vers 6 heeft het over deze. Maar dit hebt u voor, dat u de werken van de Nicolaïten haat, die ik ook haat. En wat zijn de werken van de Nicolaïten? Dat woord komt ook voor in Openbaring hoofdstuk 2, vers 14 en 15 ook. En daar komt iets meer te weten over deze groeperingen. Het is een groep Nicolaïten. Is een groep mensen die beweren, hebben allerlei beweringen. En wat zijn de beweringen wat ze hebben? Het is een beweging die in lijn staat met Biliam uit het Oude Testament.
En dit was een prototype van een valse leraar die compromissen willen sluiten met de wereld. Men kan zowel God, en dit is wat ze zeggen, kijk hier. Men kan zowel wat? God als de afgoden dienen. Kan je voorstellen dat mensen vertellen je dit als een leer? Je kan ook God dienen en je gaat nu naar de tempel ook van Diana en je doet mee met alle prostitutie en noem maar op en niks aan de hand. Is dat waar? Dat is leugens. Ja? Als je kijkt hier, ja, en wat zeggen ze hier? Kijk hier wat hier staat. Kijk wat ze zeggen. Het lichaam, dat doet er niet zo toe. Als je dan eens als je eens wat je meedoet met die tempelprostitutie, moet dat kunnen. Kan je je voorstellen dat mensen dit zeggen? Je hart is immers vol van toewijding aan God. En dat is het belangrijkste. En die binnenkant, daar gaat het om. En niet de buitenkant. Dat was de leer van Nicolaas. Met andere woorden, je kan ook meedoen met prostitutie. Daar bij Den Haag, ik vraag mezelf af, wat is daar? Ik rijd daar langs en ik zie rode lichten. En ik keer even om en ik zeg, dit is rode licht in Den Haag. Ik wist het niet, dat was de eerste keer in Den Haag. Wat zeggen ze? Hij zegt, Nicolaas, je mag ook naar de prostitutie gaan. Niks aan de hand. Dat zegt Nicolaas, maar dat is leugens. Hoe kan dat? Dat is toch leugens? Meegaan met de omringende cultuur, met andere woorden, zegt Nicolaas. En daardoor verliezen de gemeente, als je meegaat met het cultuur en je doet net zoals alle mensen om je heen. Wat voor boodschap hebben we dan? Begrijp je mij? Probeer mij te begrijpen. Als jij net zoals al je buren, je doet alles net zoals al je buren. Wat kan je je buren vertellen? Wat gaat ze jou vertellen? Kom je mij iets vertellen? Kijk, jouw eigen leven is een rotzooi. Jij doet net zoals ons. Wat kom je ons vertellen over Jezus? Kijk, meegaan met het omringende cultuur. Daardoor verliezen de gemeente haar functie van zout. Dan is de gemeente geen dwaaselijke meer die kritisch staat tegenover de wereld. In die tijd ging dat om eten van offervlees, het bedrijven van afgoderij en de gewijde prostitutie in de afgodentempel. En dan liggen met de afgoden van onze tijd, en we hebben het over dat mensen gaan achter geld. Kan je je voorstellen, dat in die tijd was de afgodendiensten en ook de prostitutie in de tempel. Maar dan, wat zijn de mammon van onze tijd? We hebben het over de geld en de rijkdom. Zijn afgoden geworden. We rennen achter geld. En wat doen wij? Niet alleen dan. Wij rennen achter de luxe en de rijkdom en de aanzien en de genot en de erotiek. Wij willen dat soort dingen bereiken in ons leven. En dan komen we bij die andere, de bedreiging van wat? Buitenaf. Openbaring 2 en vers 3. Laten we kijken wat vers 3 zegt hier. De tweede bedreiging komt van buiten. Openbaring 2 en vers 3. Kijk hier. En u hebt moeilijkheden verdragen en volharden getoond. Om mijn naam hebt u zich ingespannen. En u bent niet moe geworden. Heel vaak we leven in een tijd waar je roept mensen om dingen te doen voor de kerk en zeggen ze, ik ben moe. Hoor je dat niet vaak? Ik ben moe. Ik ben moe. Met andere woorden, je tijd van je baan neemt al je energie, zuipt al je energie op. En je hebt geen energie meer om dingen te doen voor God. De tweede bedreiging komt van wat? Van buitenaf. En als wij kijken hier, dat zijn de vervolging in die tijd in alle hevigheid over de gemeente zijn gekomen. Jullie hebben veel te verdragen om wat? Omwille van mijn naam. Jezus had hier, als je kijkt hier, ja, ze hadden veel te verdragen voor mijn naams wil. En als je kijkt hier, Jezus had het al gezegd
toen hij nog op de aarde was. En wat zei hij? Mensen zullen allerlei dingen tegenover u. Mensen zullen u haten. Voor mijn naams wil zullen ze u haten. En hier komt hetzelfde element tegen. De haat omwille van zijn naam. Van de naam van Jezus Christus. De strijd en de volharding. In andere geschriften van de christenen uit die tijd hebben ze het over verdrukking. Ze moeten lijden voor Gods wil. En kijk wat 1 Korinthe zegt hier. Daarom, mijn geliefde broeders, wees wat? Je kan ook zeggen, mijn geliefde broeders en zusters hier. Wees wat? Standvastig. En dan wat? Ontwankelbaar. Altijd overvloedig in het werk van de Heer. En daarom, daar ontbreken we heel vaak. Weet we altijd wat? Overvloedig in het werk van de Heer. Met andere woorden, ga in de buren. Ga in de omgeving. Wees overvloedig in het werk van de Heer. En dan wat nog? In de wetenschap dat wat? Uw inspanning niet te vergeefs is in de Heer. Blijf onwankelbaar. Blijf standvastig. Mijn derde punt is van vandaag, is de eerste liefde hebben ze verlaten. God had compliment aan deze gemeente gegeven, maar hij had iets tegen hun. En wat had hij tegen hun? Ze hebben hun eerste liefde, dat spanning, dat passie wat ze hadden voor de Heer, hadden ze dat verloren. Kijk wat de Bijbel zegt hier. Openbaring 2 vers 4. Maar ik heb tegen u dat u wat eerste liefde hebt wat verlaten. U hebt de eerste liefde opgegeven. En net zo wat ik zei. Mensen komen uit Curaçao. Komen uit Aruba. Komen uit Sint Maarten. Komen uit Bonaire. En als ze hier in Nederland komen, worden ze koud. Koud. En ik bedoel, sommigen geven ze geloofsleven ook op. Nou, de bedreiging van binnenuit en de bedreiging van buitenaf. Maar Jezus zegt, er is nog een derde bedreiging. En die vormt vormde eigenlijk een bedreiging. Zal ik de gordijnen nog eens opzij schuiven. Kijk nu eens goed. Zie jou dat de bedreiging wordt niet gevormd door anderen. Maar de ergste bedreiging is dat jouw eerste liefde hebben verlaten. Nou, de vraag is aan u. Bent u nog steeds verliefd op de Heer Jezus Christus? Heb je nog passie voor God? Ze hebben nog steeds liefde. Maar de diepvurige, brandende liefde die hun vulde met een passie voor hem te dienen, heeft hun hart verlaten. Ze houden van hun kerk, maar ze houden niet meer van hem zoals vroeger. Ze houden van hun leer, maar ze hebben hun passie voor Jezus verloren. Ze houden van hun werk, maar ze worden in dat werk niet gemotiveerd door de hartstochtelijke liefde voor Jezus. Ze hebben het druk, maar hun hart brandt niet meer voor hem. De vlam die zo heet en helder branden, is verdoofd. Ze hebben hun passie voor de Zoon van God verloren. Ze hebben de eerste liefde verlaten. Ziet, het christelijke leven is in wijze een liefdesaffaire met de Heer Jezus Christus. Verlost worden betekent verliefd worden op hem. Groeien in verlossing is dieper verliefd worden op hem. En deze liefde is de motief voor alles wat wij doen in zijn naam. Of het gaat om zingen, we zingen omdat we worden bewogen door de liefde van Jezus Christus. Gedreven door de liefde. Als het gaat om onderwijs, predigen, getuigenis geven. Alles moet voorkomen uit een diepe liefde voor de Heere God. Als wij onze liefde voor hem verliezen, dat betekent dat onze dienst is helemaal niets meer.
Het betekent ook niets meer. En helaas, zeer kenbare beeld. Mensen die in het begin van hun relatie helemaal vol zijn van elkaar. Maar in de loop van de jaren is de eerste liefde helemaal verdwijnen. Achteruit gaan. Afnemen. Weggeëpt. En dan hoor je mensen zeggen, was het nog maar zo mooi als in het begin. We hadden het zo leuk op Curaçao. We hadden het zo leuk op Aruba. Op Sint Maarten en Sint Eustachie. En ook op Bonaire. En wat hoor je ze zeggen? Als het zo mooi was als in het begin. En zo was ook in de gemeente van Efeze. Sinds het ontstaan van de gemeente was zo'n 45 jaar verstreken. En sinds die tijd was er zoveel gebeurd dat de gemeente in Efeze, valse leraars, secten van de Nicolaïten, die komen, de strijd om de zuiverheid en de standvastigheid in de gemeente ten koste gegaan van de eerste liefde. En in die verwijt van Jezus ligt een diep verlangen naar de eerste liefde. De Heere Jezus wil dat wij wat verliefd op hem zijn. En de vraag is, bent u verliefd op Jezus? Laat u dat zien in je houding. In je dagelijkse toewijding aan hem. Hoe kan u zeggen dat u verliefd op Jezus bent en u komt zelf niet eens naar de kerk? Hoe kan u zeggen dat u verliefd op hem bent en u, 's morgens als u opstaat, u bidt zelf niet eens? Is dat verliefdheid? Als God naar u kijkt, kan die zeggen dat u verliefd op hem bent. Dat u helemaal toegewijd bent. En daarom zegt Jezus, denk ook eens aan de begintijd. Ik herinner me op toen ik heb Jezus leren kennen. Of voordat ik heb Jezus leren kennen. De Bijbel, ik bracht heel veel tijd met de Bijbel door. Soms op één Sabbat. Een hele boek Johannes, 21 hoofdstuk, heb ik helemaal doorgelezen. In één Sabbat. Vrijdagavond begin ik. Zaterdagavond ben ik helemaal klaar met het hele boek Johannes. Omdat mijn tijd met God was zo kostbaar. Hij zegt tegen hen, denk aan de begintijd. Zo Jezus gaf de gemeente nu wat wij noemen een remedy. Een keur. En Jezus legt de remedy uit. En Jezus is niet gekomen om hen pijn te doen. Hij is gekomen om wat? Om hen te helpen. Hij biedt een woord van lof. En een woord van klacht. En hij spreekt een woord van correctie. Hij vertelt zodat wat er mis is in hun kerk. En hoe zij dat kunnen herstellen. En waar spreekt hij over? Laten we gaan naar de eerste. Wat zeggen ze? Hij zegt dat ze hebben hun eerste liefde verlaten. En als je kijkt naar eerste liefde. Je ziet deze twee mensen die getrouwd zijn hier. Helemaal verliefd. Hals over heels. Verliefd op elkaar. Zie je dat daar? De eerste liefde. De eerste liefde, wat hebben we? En wat zegt die? Bedenk dan van welke hoogte u bent wat? Gevallen. En dan wat zegt die tegen de gemeente? Dit is het recept hier. Dit is het remedy. Bedenk van welke hoogte u bent gevallen. En wat? Bekeert u. Zo, Jezus roept de gemeente tot wat? Bekering. Doet wat. En dan geeft hij advies. Doet wat? De eerste werken. Wat waren uw eerste werken? Las u de Bijbel veel? Doe dat weer. Bid u veel? Doe dat weer, zegt hij met andere woorden. Ja? En dan doe de eerste werken. En dan wat zegt hij? Maar zo niet
Dan wat? Kom ik spoedig bij u en wat? Zal ik uw kandelaar van zijn plaats wegnemen als u zich niet wat? Bekeert. Zo, laten we gewoon dit een beetje duidelijk maken en dan ga ik stoppen. Ja? Ja. Hij spreekt over herinneren. Jezus roept deze mensen op om terug te kijken. Hij wil dat ze zich het moment herinneren waarop ze hem leerden kennen. Denk aan uw ervaringen met God toen jullie Jezus leren kennen. Hij wil dat ze nadenken over wat hij voor hen heeft gedaan. Hij wil dat ze zich alle opwindingen en emoties van de vroegere dagen met hem herinneren. Hij wil dat ze terugkijken op de tijd waarin ze hun liefde voor hem, alles wat ze deden, motiveerde. Sommigen van ons moeten onthouden. We zijn zo lang gered dat wij de spanning van de vroegere dagen hebben verloren. Dat passie hebben we verloren. Je kunt u herinneren hoe het was toen je voor het eerst tot Jezus kwam. De passie wat je had voor hem. Kunt u herinneren wanneer je alleen maar het noemen van zijn naam hoorde? De tranen, dat bracht de tranen in je ogen. Kunt u herinneren dat je hart teerderde en dat je thuis voelde op het altaar terwijl je met hem sprak? Neem de tijd en denk na over hoe het vroeger was. Kijk nu eens hoe het is. En kunt u eerlijk zeggen dat je vandaag nog steeds hals over kop verliefd zijn op Jezus? Wanneer de heilige van God de liefde voor Jezus verliest, verkeren ze in een toestand van terugvallen. Omschrijf jouw leven zo dat je bent teruggevallen? Dat je hebt de passie kwijt? Dat brandende passie voor God, dat je hebt dat kwijtgeraakt? Wat zegt hij tegen hun? Hij spreekt over bekering. Weet je wat bekering is? Omdraaien. U weet dat iets niet goed gaat in uw leven. Wat gaat u doen? Vroeger kom ik elke week naar de kerk. En dan wat? Nu kom ik niet meer. Ik ben koud geworden. Wat gaat u doen? Wat ga ik doen? Hij zegt hier, met andere woorden, hij spreekt over berouw, bekering. Spreekt van verandering van geest die leidt tot verandering van houding en karakter. Jezus vertelt deze mensen dat ze zich moeten bekeren van hun zonde en dat ze hem niet liefhebben zoals ze zouden moeten. Ze moesten hun hart onderzoeken en hun houding ten opzichte van de Heer veranderen. Ze hebben alles in de wereld voor de Heer laten komen. Familie, plezier, werk, zelf, alles komt voor de Heer. En dat neemt de plaats in hun leven. Werk neemt de plaats. Geld neemt de plaats in. En wat roept de Heer? Wij moeten terug naar onze altaren, de emotionele, extravagante, eerste liefde terugwinnen. En nog een keer dat wij ook verliefd weer kunnen raken op de Heer. Hoe lang was het geleden dat u had een gebrek aan brandende liefde voor de Heer? Hoe lang geleden dat u hebt de Heer uw hart geuit, dat u hebt je gevoelens geuit bij de Heer. Je zegt, Heer, ik voel mij dat ik dwaal af van uw wegen. En ik vraag u om mij te helpen om terug bij u te komen. Help mij om u weer verliefd te raken op u. Hij spreekt over wat? Herhaling. En wat bedoelt hij met dat? Hij bedoelt hier te zeggen, Heer, en waarom spreekt hij over herhaling?
hij zegt hier, doe de eerste werken. De dingen wat u deed in het verleden, dat u leidt tot het geloof. Met andere woorden, u zingt toen u op de weg was. Met andere woorden, u was ook aan het bidden. U bidt de hele tijd door aan het bidden. Je vraagt de Heer opnieuw in uw leven te komen. Doe dat soort dingen, zodat je weer de passie voor de Heer kan hebben. Dat is wat hij zegt. Doe een herhaling. Hij spreekt over herhaling. Doe de dingen wat u eerst deed, dat u tot het geloof bracht. We moeten terug naar de eerste werken. Terug naar het lezen van de Bijbel. Terug naar het bidden. Terug naar de getuigenissen. Terug naar wat? Het huilen voor de Heer. Prijzen zijn naam. Dat zijn de dingen. Ga vandaag voor hem staan. En vraag hem om u terug te brengen naar het pad. Hij spreekt over wat? Verwijderen. Verwijderen heeft hij het over. Dat is de vierde punt. En hij zegt hier, met andere woorden zegt hij hier, als ze weigeren te komen waar ze moet zijn, vertelt Jezus dat hij bereid is om hun kaars te doven. En dat is precies wat hij ook deed met Efeze. U hebt gezien dat ik had ook laten zien, de ruïnen van Efeze, de stad, wat is overgebleven. Deze mensen hebben geen gehoor gegeven in Efeze, in het land, over de boodschap dat God heeft gestuurd. En omdat ze hebben geen gehoor gegeven, wat is gebeurd? Alles is vernietigd. En hij zegt hier, hij spreekt over verwijderen. Als u niet oppast, wat gaat hij doen? Hij gaat de kaars van hun wat? De kaars, hij gaat wat? Hij gaat de kaars van hun plek weghalen. Wat gaat u doen met deze boodschappen vandaag? God roept u, hij roept mij om terug naar hem te komen. Om de passie wat we hadden voor hem, hij wil dat u weer dat passie zal hebben vandaag. Wat gaat u doen? Gaat u dit boodschap negeren? Gaat u dit boodschap aan een kant leggen? Jezus wil dat wij ook weer verliefd gaan worden op hem. En hij eindigt met de boodschap vandaag. En wat zegt hij? Wie oren heeft, moet wat? Moet horen. Laten we kijken naar de tekst. Wie oren heeft, laat hij wat? Horen wat de geest tegen de gemeente zegt. Wie overwint, hem zal ik wat? Te eten geven van waar? Van de boom des levens. Die in het midden van de paradijs staat. Weet u dat, als u kijkt naar Genesis hoofdstuk 2. Genesis hoofdstuk 2. Weet u dat de boom des levens was in het midden van het paradijs? Yes. En nu in de nieuwe aarde, waar gaat de boom des levens staan? Midden in het paradijs staan. Komt die weer daar in het midden. Wat zegt die? Zo'n gebrek aan liefde ondermijnt het fundament van de gemeente. Het ondermijnt de getuigenis van de wereld. Als u een gebrek van liefde hebt, dan heb u niks te vertellen over Jezus. Wat kan u vertellen? Je hebt geen zin daarin. Wat zegt Jezus? Kom weer tot mij. Wie oren heeft, moet horen. Met andere woorden, geef gehoor aan de boodschap vandaag. Luister naar mij. En wie? En dan eindigen we met dit. Wie overwint? Wat zei hij? Wie overwint, zal ik wat? Ik wil dat je voor een moment eerlijk tegenover jezelf bent. Dit is hem niet. Wie overwint, wat zei hij? Ik zal te eten geven, ik ga terug. Wie overwint wat? Hem zal ik wat? Eten geven van de boom des levens. In het midden van het paradijs staan. Overwint. Wat bedoelen we met dat? Wat ga je overwinnen? Laten we dat duidelijk zijn over wat u gaat overwinnen. Als we horen over overwint, wat gaat u overwinnen? Ten eerste, wat moeten we overwinnen? Zonde. Dat is het eerste wat God wil dat wij gaan overwinnen. Zonde. Niet alleen de zonde, wat nog? Het lustige passie van het vlees. Heel veel mannen en vrouwen zullen verloren gaan vanwege dat ze laten hun vlees van hun overnemen. Ik moet ook leren als een jonge man. Dat ik mijn passie, mijn zondige passie, moet ik terzijde leggen.
Als ik had mijn passie laten gaan, dan kom ik niet meer naar de kerk. Zo, wat moet ik overwinnen ook nu? Ja? De zonde, de zondige verlangen en passie van het vlees. Wat moet ik nog overwinnen? De wereld en alles in de wereld moet ik overwinnen. Wat moet ik nog overwinnen? Satan en al zijn engelen moet ik overwinnen ook. Zo al deze 4 dingen, zoals Openbaring praat over overwinnen, dan heeft de Heer over dit soort dingen. Ik wil dat je voor een moment eerlijk tegen uzelf en tegen de Heer zijn. Hè? Dat u eerlijk bent. Heb je uw eerste liefde verlaten? Hoe zit het met u? Heb je uw eerste liefde kwijt? De tweede, heb je heb je het druk, maar druk uit plicht en niet uit liefde? Als u doet iets, u wordt gevraagd om iets te doen in de kerk. Doet u dat uit plicht? Of doet u dat uit liefde voor de Heer? De volgende vraag is, kunt u eerlijk zeggen dat u vervuld bent met vurige, emotionele, extravagante liefde voor Jezus Christus? Kunt u dat zeggen vandaag? Dat ik ben zo vol van de Heer. Ik heb zo'n passie voor God. Kunt u dat zeggen? Volgende. Of zou je moeten zeggen dat je hart koud is geworden. En dat je ijveren niet meer is wat het geweest is. En dat je de eerste werken moet onthouden, bekeren en je moet herhalen. Als hij je hart had aangeraakt, moet je het met hem goed maken. Afrekenen. En de tijd is nu. En de plaats is hier. En vandaag, ik wil de Heer Jezus vragen om opnieuw in mijn leven te komen. Om mij dat passie te geven wat ik eerst had. Dat vurige, brandende passie voor hem. En zijn werk. En is dat uw wens ook? Wilt u dat ook aan de Heer vragen? Zeg, Heer, ik wil dat u vandaag opnieuw in mijn leven komt. Dat u mij dat vurige passie, dat eerste liefde, dat u dat eerste liefde aan mij zal geven. Is dat wat u wil? Ik wil uw handen omhoog laten doen en ik wil u vragen om op te staan. Dat is een gebaar tegenover, niet over mij. Hè? Je hebt niks te maken met mij. Het heeft te maken met u en uw God. En u zegt tegen God, komt Vader, ik wil u uitnodigen en dat wil ik ook doen vandaag. Ik zelf wil dat doen. Kom opnieuw in mijn hart. Ik wil u, de Heer Jezus Christus, opnieuw uitnodigen in mijn hart. En Vader, ik bid voor de uitstorting van de geest, de vernieuwende kracht van de geest in mijn leven. Vader, geef mij dat passie wat ik eerst had. Dat vurige, brandende passie. Help mij ook om de dingen te doen wat ik deed in het verleden, die mij tot u gaat leiden. Dat de Bijbel lezen, bidden, getuigenissen geven, zingen. Help mij om deze dingen te doen. Help mij, Vader, tot bekering te komen. En dat wil ik ook op dit moment doen. We geven onszelf over aan u. Is dat wat u zegt tegen de Heer? En Vader, help mij om dingen wat niet goed gaat in mijn leven. Ik vraag u om dat te doen verwijderen. En mijn relatie met u helemaal te herstellen. Is dat wat u zegt tegen de Heer? Denk even over na. Je doet het opnieuw. U hebt de passie, maar u zegt dan vandaag tegen God, kom Vader, kom opnieuw in mijn leven. Geef mij nu een extra passie voor u. Is dat wat u zegt tegen de Heer? Zullen we persoonlijk bidden? En ik wil dat u eerlijk tegenover God zijn. U zegt, Vader, mijn passie voor u heb ik verloren. Dat brandende passie, dat vurige passie wat ik had in het verleden heb ik niet meer. En ik vraag u voor een vernieuwing van dat passie. Vader, ik bid voor de uitstorting van de geest over mij. Dat ik ook kan blijven zingen. De Bijbel gaan lezen. Dingen gaan doen wat de passie zal, Vader, zal weer tot bloei laten komen.
Vader, raak mij aan van mijn hoofd tot mijn tenen. Is dat wat u zegt tegen de Heer vandaag? Ik wil dat u daarover gaat bidden. En dan gaan we afsluiten. Vader in de hemel, wij komen vandaag tot u. We zijn opgestaan, Vader. En wij willen ons op dit moment een gebaar maken dat wij willen ons relatie met u vernieuwen. Wij willen u vragen om ons dat eerste liefde weer te geven. Dat gepassioneerde liefde. Dat wij dat weer kunnen hebben in ons leven, Vader. Dat wij ook u lief kunnen hebben met heel ons hart, heel ons ziel, heel ons verstand en heel ons kracht. Help ons, Vader, om tot bekering te komen. En niet alleen maar gisteren of eergisteren, maar vandaag weer tot bekering te komen. Dat wij onze relatie met u gaan vernieuwen. Dat wij willen u vragen, Vader, om ons te vernieuwen van binnen. Alles wat niet goed gaat, als wij te koud zijn, vragen wij u om ons leven te maken, warm te maken voor u. Dat wij een vurige passie voor u mogen hebben. Dat wij, o Vader, u lief kunnen hebben met heel ons hart en heel ons ziel. Met heel ons verstand en heel ons kracht. Mogen wij dat groeien, o Vader, en bloeien in onze relatie met u. Vader, we zijn verliefd op u. En wij willen dat verliefdheid wordt getoond in de manier hoe wij met u omgaan, Vader. Met uw Zoon Jezus Christus omgaan. En ook op de manier hoe wij de Heilige Geest toelaat om ons ook gepassioneerd te maken. We bidden, o Vader, dat u ons een passie zal geven om de evangelie te delen met anderen. Dat wij zo vol van u mag zijn en dat wij dat willen delen, elke dag delen met andere mensen om ons heen. Dat wij onwankelbaar, net zoals hoe Paulus dat zegt, standvastig en onwankelbaar zal zijn. Dat wij dagelijks een vernieuwing kunnen ervaren door de Geest. Dat de Geest alles wat niet goed gaat in ons zal doen verwijderen. En dat Hij ons weer opnieuw zal maken naar uw beeld en uw gelijkenis. Vader, wij bidden voor een nieuwe geestelijke opwekking vandaag. Een revival. Een opwekking in ons geestelijke leven. Dat wij ook vernieuwd kunnen worden. Dat wij ook gepassioneerd kunnen worden voor u, voor uw Zoon en voor de Heilige Geest. Voor uw werk hier op de aarde. O Vader, leg uw handen op ons en wij bidden voor een wonder. Een vernieuwing in ons allemaal. Mogen wij blijven groeien en bloeien in ons geloof. Dat wij ook standvastig kunnen zijn en onwankelbaar kunnen zijn. En dat anderen ook kunnen zien dat wij vol van u zijn. Leg uw handen op ons allen. Laat de Heilige Geest overvloedig over ons komen. En mag die ons blijven, o Vader, helpen om elke dag opnieuw een bekering te ervaren, een verandering te ervaren, vernieuwing te ervaren. Tot de komst van onze Heer en onze Heiland Jezus Christus. Dat is ons gebed met dankzegging in Jezus' naam. Amen. Amen. We roepen nu de praise team. Praise team. En dan gaan we even onze slotlied zingen. En dan gaan we een korte gebed even uitspreken daarna. Zo blijf staan. Gaan de praise team nu met ons zingen. Nós queremos agradecer pastor Ross, que ele apresentou para nós hoje pão de café e forno foridenchelo. Me sabia? Amém? Que agora
na mente lo que o pastor abisawe de entrega e cambio como ester tu maluca de nos vida não para por participar do reino de cielo. Nós vamos passar para nos cantica final, cuta cantica nossa cantica va. Quizás nos por canta e ora e 309. Cantica 309. Zie, ik sumiti na Cristo. Het klopt helemaal com o pastor. Su preca o meinta para nós todos submeternos mes na Cristo. Cantica 309. Mike sumiti na Cristo. Dat heb ik gewoon. 309. Mi que sumiti na Cristo, turcos mir que entregue, mi que confiais ti, ma Cristo, e tu sempre me sigue. Sumitiendo tú, sumitiendo tú, sumitiendo torna Cristo, sumitiendo tú. Sumitiendo torna Cristo, simplesmente abape. Mi placer não abandonando, aceptando estandije, sumitiendo tú, sumitiendo tú, sumitiendo turna Cristo, sumitiendo tú. Quero evitar diácono nandilante para leite e romana para fo. Essa aqui me quer avisar romana, quero evitar romana para sábado seguinte para uma mana por ter presente na programação sumamente bendicionada. A trobe. Me quero recordar e romana com a programação de Country Living tá passa amanhã even kijken. Sim, 7 de noite para 9 de noite. Não? Sumitiendo turna. Ela reza. Tin suenga mi mes. Mien amigo bo espírito acepta-me ahora. Sumitiendo tú, sumitiendo tú, sumitiendo turna Cristo, sumitiendo tur. Mil disculpa, pastor. Laten we samen bidden. Vader in de hemel, wij geven onszelf volledig over aan u.
We geven onszelf volledig over aan de leiding van de Heer Jezus Christus. En Vader, we bidden voor de doop van de Geest. Dat de Geest zal ons blijven iedere dag opnieuw dopen en vernieuwen. Zodat wij meer en meer op U kunnen lijken. Dat onze leven U kunnen uitstralen. Dat Uw karakter wordt weerspiegeld in onze dagelijkse handelingen. Legt uw handen op ons allen, Vader. We zijn zo verschillend, maar we hebben u lief. En wij vragen u om ons te leiden. Dat wij ook kunnen blijven groeien en bloeien in ons geloof. En dat wij ook sterk en standvastig en onwankelbaar zullen blijven tot de komst van onze Heer en onze Heiland Jezus Christus. Brengt ons veilig thuis, Vader. Schenkt ons met een gezegende Sabbat verder. Dit is ons gebed en wij vragen u om ons uw handen uit de hemel uit te strekken en ons allemaal ons aan te raken van ons hoofd tot ons tenen. U hebt ons beloofd, Vader, in uw woord, dat als wij deze woorden gaan uiten, dat u uw volk zal zegenen. De Heere zegene u en behoede u. De Heere doet zijn aangezicht over u lichten en zijt u genadig. De Heere verheffen zijn aangezicht over u en geven u zijn eeuwige shalom, zijn eeuwige vrede. In de naam van Jezus Christus bidden wij, Vader, en danken wij u. Amen. Amen. En amen. Sumitiendo tu na Cristo, meeting su sagrado luz. Oh, e gloria di salvación, gloria, gloria na Jesús. Sumitiendo tu, sumitiendo tu, sumitiendo turna Cristo, sumitiendo tu.